hetzelfde. Op een gegeven moment, ik hou jullie allemaal in de gaten. Ik kijk voor. Liska die is naast de hek gesloten. Dus... Mooi ritje. Jawel, hè? Ja. This is VCGE Lenterit. This is VCGE Lenterit. Ja, dat kan ook wel fijn dat hij ietsje hoger is. Ja. Doei. Succes.
In één keer meer de hand, in één keer vast. Live vanuit Zwolle. En tegen een nieuwe wiel van mijn leven. In de groep. Wat nou wil je? Oh.